problemen komt, dat u hem niet verdedigde. Dat hij eigenlijk zei op het verzoek van hem, mag ik terugkomen bij het kantoor? Terwijl u heel lang met hem heeft samengewerkt, meteen zei, dan gaan we niet aan beginnen. Nee, dat hij niet zo iemand een kans geeft. Nee, kijk, hoe je het ook wendt of keert, het leverde reputatieschade op. En bovendien was het wel zo dat er sprake was van een zeer beladen sociaal-ethische norm die wel of niet in het geding was. En ik vond dat ik dat risico voor mijn kantoor niet... Maar hij is niet veroordeeld, hij heeft niet de wet... Ik bedoel, u heeft zwaardere gevallen verdedigd. Ja, natuurlijk heb ik zwaardere gevallen verdedigd. Alleen die werken niet op kantoor? Die werken niet op kantoor, precies. Zo, maar reputatieschade is ook een beetje marketinggeld. Ik bedoel, is het waar of is het niet waar? Ik bedoel, ik geloof niet dat we erover hoeven te strijden dat hij een morele norm heeft overschreden. Hij is ook zelf afgetreden, heeft afstand gedaan van zijn kamerlidmaatschap. Maar toch zeggen, bij zijn oude patroon komt hij dan aan, Gerard, help me. En dan bent u niet thuis. Nee, precies. Maar ik ben toch helemaal niet verplicht om een soort liefdadigheidsinstelling te zijn. En iemand in dienst te nemen die ik er liever niet bij wil hebben. Er is toch een duidelijk verschil? Want jij zegt dus volgens mij terecht, het is een mensenrecht om een gezinsleven te hebben. Ja. Maar het is niet een mensenrecht om op het kantoor te werken van meneer Spong. Zeker niet. Nee, ik wou niet zeggen dat het absoluut niet zo is. Maar dat is wel een essentieel verschil. Dank u zeer, professor, voor deze interventie. Dat is ook waar. U blijft altijd werken, heb ik begrepen. Ja, zolang ik het kan, zolang ik het geestelijk en lichamelijk kan, doe ik dat. Ik heb er veel te veel lol in. Ja. En waarom zou ik iets laten zitten waar ik zoveel plezier aan beleef? Het is heel uitdagend, creatief werk. Je verlegt soms de juridische grenzen. En je draagt je steentje bij aan de rechtsontwikkeling. Nou, mooier kan het niet. Ah, gewoon